We gaan eventjes aan die boom gaan staan. Oké. Ja. En dan kennen we die periode. Boter. Ja, boter. Alleen dus echte boter. Jaren 50, Sico Mansholt. Ik heb mijn les geleerd. Hè. Socialistische minister van Landbouw, die gaat de landbouw subsidiëren. Vandaar dat een kilo boter kostte in Nederland 1,25 € omgerekend en in België 2,50 €, het dubbele. Als ik dat vertel aan Nederland, boter. Ja. Belgen aten 7 keer meer boter dan Nederlanders. En als ik dat aan jeugd vertel, wie eet er nu nog boter? Dus allemaal margarine uit het kuipje. Maar vroeger in de tijd was boter belangrijk. Dus boter was heel goedkoop in België. Ook tabaks waren goedkoop en alcohol was goedkoop. Dus de Belgen kwamen dus massaal naar hier om te kopen. En er werd massaal gesmokkeld. Op kleine schaal en op grote schaal. Op kleine schaal is zo het verhaal van een mevrouwtje. Zo heel in het zwart gekleed, stevig vrouwtje, oma fiets, die 3 keer per dag naar België reed. Dat is op 5 kilometer van hier. Maar de commiezen, zo noemen ze de douane, ja, die wilden dat mensen wel een keer fouilleren. Maar dat mocht niet. Er was nog geen MeToo-beweging, maar toen mocht je ook niet aan de wijf komen. Hè. Als ambtenaar, ze hadden wel ook dames die werkten bij de douane, maar die zaten dan in hand. Dan moet je dat speciaal laten komen. Als dat vrouwtje dan niet passeert, oké. Dat vrouwtje kan dat jaren doen totdat er een nieuwe commandant komt. Zo'n Franstalige. En hij zegt, ik ga dat varkentje eens wassen. Dat vrouwtje komt, ja madame, rien à déclarer, niets aan te geven. Nee. Vrouw, wilt u toch eventjes meekomen in het wachtlokaaltje? En toen zat er zo'n kacheltje, zo'n klein rond kacheltje. Had hij lekker opgestookt. Voel je hem komen? Deurtje toe gedaan, deurtje toe. Na 10 minuten, tuk. Want het liep eruit natuurlijk. Dus dat was dus het verhaal van de boter. Europa komt eraan, subsidies worden afgeschaft. Wat het volgende verhaal nou ga vertellen, daar heb ik geen plaatjes van. Ik zou ze ook niet durven tonen, maar ik kan misschien straks de cineast, kan misschien de foto trekken van dat winkeltje daar. Op het pleintje. Als je even kijkt, winkeltje op het pleintje. De seksshop, zie je wel? Dat is de seksshop. Ja, inderdaad. De seksshop. Waar hebben we dus weer een stukje geschiedenis. 1962. Beate Oesje, een Tsjechische vluchteling. Ik word hier geknikt, zijn die kenners aan boord. De Beate Oesje is een Tsjechische vluchteling die naar Duitsland komt en in Hamburg de eerste seksshop opent. Nederland was toen progressief. Provo's, kabouters, Amsterdam, op de Dam. Dus in Nederland kon dat. In België was er nog oer-conservatief katholiek. Dat mocht dus niet. Hier in Sluis alleen. We spreken nu op een Sluis kent 40 horecazaken, 200 winkels. Maar toen waren er 13 seksshops in Sluis. Er waren er ook in Hulst bijvoorbeeld. Maar Sluis was gekend voor de zekere Polmits. Die had hier dus een 13 seksshops. En vanaf dan kwamen de heren graag mee naar Sluis om te winkelen. Dames mochten hier rondwandelen. De heren gingen dus wel een keer om de hoek. Het waren winkeltjes. Ja. Er waren dus nog geen aparte kamertjes. Er waren wel kamertjes met film en video, maar er werden geen handelingen verricht, als u dat vraagt. Oké. Ik was toen. Ja, plaatjesboeken. Ja, plaatjesboeken, ja. En filmpjes ook. Ja. Joop Wilhelmus uit Dordrecht, dat is ook zo'n bekend. Ja. In Chick had hij allemaal. Ja, boekjes. Ik legde mijn vader in mijn nachtkastje toen ik puber was. Oké. Ik was toen 15 jaar, ik woonde in Knokke, juist over de grens. En toen kwamen we de woensdagnamiddag naar Sluis met de fiets, naar de seksshop. En toen gingen we aan het deurtje en dan keken we heel voorzichtig naar binnen en vlug weg. Maar zondag zeiden we zijn gisteren naar de seksshop geweest. Dat was stoere jongens. In de hoogdagen van wat we noemen het sekstoerisme, hierachter is er een parking en Polmits, de uitbater, s'avonds om 7 uur stond hij daar met zijn dikke Mercedes. En zijn 13, dus zijn verkoopsters, die kwamen dan met grote zakken met geld.
werd allemaal in een grote tas gegooid en dan direct naar Jopie om feest te vieren. Dat had hij de nacht. Dat heeft geduurd tot, god, dat heeft een jaar of 10 geduurd. Toen werd België ook wat meer, dus weer modern, weer open-minded en kon dat in België ook.